De psalmen. Psalm 73, een psalm van Asaf. Weer, God is goed voor Israël, voor harren die zuiver van hart binnen. Maar ik, mijn voeten wienen omtrent uitgeleden, mijn stappen wienen haast uitskampt, meid ik oorgunstig wie op dwielzinnigen, omdat ik zeg dat het de verkeerden goed gang. Die heb ik geen zwierigheden. Geef binnen ze en zoen van leer. Van het meeste leed krijgen ze haar part net, en ze worden net plagen, liek als oren. Daarom dragen ze haar grutskens als een slot om haar hals, en haar geweld als een kleed om haar leer. De eigen poetje haar van vet, het hart rint haar oor van grutskens. Ze hunnen en praten vernienig, beneerend uit de hechte wei. Ze zetten een moele op tjene hemel, en haar tonge roert hem tegen op de aarde. Zadwaande rent het volk haar nij, en haar woorden drinken ze als wetter. Ze denken, wat zou God ervan weten? Hoe zou de heegste der weet van hebben? Dat binnen ze nou, die verkeerde meesken. Altijd worden ze sliepende riek. Om een nacht heb ik dus mijn hart zuiver houden, en mijn handen in onschuld wasken. De hele dag waard ik al maar plagen, en elke morgen op een nij kastijd. Als ik nou zijn hier, ik wil krekser praten als zij, dan hie ik de meesken die jou binnen verred. Maar als ik bezocht het te begrijpen, dan wie het mij een pinigende vraag. Ont ik Gods heiligdom ingang, en zeg wat er van haren oorblijft. Ja wis, jou zette haar op glisterige paden, jou meisje van haar een puinval. Hoe worden ze in een zucht ta ontzetting, komen om en vergenen van de schrik. Als een dream bij het wekker worden, zo binnen ze. Jo slaan haar beeld net eens acht, als jo ontwijtje. Zo vaak mijn hart verbitteren waard en het mij op het diepste stiek, wie ik een stuk vee en ik begreep niet. Ik wie een stuk vee bij jou, maar dochs, ik ben altijd bij jou. Jo ha mij bij de rechterhand kregen, jo leerde mij, zat jouw doel is, en dan neem jou mij op in heerlijkheid. Waar heb ik in de hemel? Jonken jou wens je ik neert op aarde. Mocht mijn lichaam en hart ek bezwieken, eeuwig bloed God mijn rots en mijn deel. Want zoch, dit van jou afwieken, vergenen. Dit jou ontrouw worden, jou verdeel je ze alle jaren. Maar het is mijn geluk duin bij God te wezen. Bij God de Heere heb ik mijn taflecht voen, en ik zal al zijn dieren verheljen. Psalm 74, een kunstig lied van Asaf. Waarom, o God, hebben jou us voor goed verstitten, en stiert jou grieme te banen in de keppel, dat jou nooit verstenen. Denk aan jou gemeente, die jou al eer woon hebben, de stammen die jou als erfdeel vrijkochten. De berg Sion, dat jou naar wenjen zet hebben. Jou op naar de eeuwige puinvallen. Alles had de vijand in het heiligdom vernield. Op jouw heiligstee stenen jouw vijanden te razen. Ze zetten haar vindel zo rein als overwinningstekens. Het wie net oors als onderhellen ze de bielen in een dichte bosk. En daar sloegen ze het snijwerk, met houwielen en haksebielen al heel in stikken. Ze steken jouw heiligdom in een braan. Aan de groen ta onthilligen ze de wind van jouw namen. Ze dachten dat ze alles delhouden zonen en alle godshuizen op aarde verbanen. Tekens voor us ornjere zullen we net. Profeten binnen er langer net meer. Geen een van us weet ont hoe lang. Ja, hoe lang nog God zal de verdrukker hunnen, zal de vijand jouw namen smaadje zonder ein. Waarom loeken jou de hand te bek en houden jou de rechterhand bij jou? En dochs is God van aards mijn koning, die verlossing bewerkt midden op de aarde. Jo hebben terug jouw kracht het wetter spelten. Jo hebben de monsters boppen het wetter de kop te pletteren.
Jo hebben de koppen van de Leviathan te brezelen en de bewoners van de wildernis daarmee voeren. Jo hebben vaarwellen en wetters de groen iepenbrutsen en stremende beken droeg maken. Van jo is de dij, van jo ek de nacht. Jo hebben de mannen en de zinnen maken. Jo hebben alle grenzen van de ierde vaststeld. Simmer en winter joegen jo haar vaste tijd. Bedenk dit, dat de vijand jo hunet, heren, dat het dwaze volk jo namme hunet. Jo twarteldo net pries aan raafvogels. Verjet het bestaan van jo ellendige net voor goed. Denk aan jo verboen, want het land is vol wenten van geweld. Laat de verdrukte net beskammen staan, maar laat de ellendige en de arme jo namen verloofje. Oerein, o God, strijd jo strijd. Denk aan de hun die de dwazen jo de hele dag aandagen. Verjet het geraas van jo tjenstanders net, het tjergjen van die tjen jo opstenen, dat al aan en al weer opstiegt. Psalm 75, voor de dirigent op Bedeer het net, een psalm van Asaf, een lied. Lof brengen wie jo, o God, lof brengen wie, die jo namen aanroepen, vertellen jo wonders. Als ik de tijd ervoor steld heb, zei God, zal ik recht spreken, zat het jet. Al wifke de ierde mij al haar bewenners, ik heb haar pilders vastzet. Tjen de dwazen, zei ik, wees net zo dwaas. Tjen de verkeerden, zet het krop net zo heeg, zet het krop net zo hemelheeg. Praat net zo proostig uit een hege hals, want verhegen komt net van eerst of west, ek net uit de wildernis wij. Maar God zal als rechter zitten, de ene verlegeter en de andere verhegeter. Ja, er is een beker in de hand van de Heere, volskomende kroedige wien, en der skinkt eruit. Ek het bezinksel daarvan moeten ze opdrinken. Drinken moeten ze alle verkeerden op aarde. Maar ik zal eeuwig jubelje, voor de God van Jacob zongen en spielje. Alle macht van de verkeerden zal er del slaan, maar hij gereest de macht van de rechtvaardigen. Psalm 76, voor de dirigent, bij snaarinstrumenten, een psalm van Asaf, een lied. God is verneemd in Juda, grut is zijn naam in Israël. Te Salem had zijn tent gekregen, op Sion zijn wenstee. Der breker de flitsen van de bogen, schild en zwut, ja alle oorlogsark. Strieljen kwamen jo, o heerlijke, van de bergen die beschidde lijnen mij buut. Plonderen waren de heeghertigen, ze zonken in een diepe sliep. Geen een van al die helden kon zijn eigen handen vinden. Droeg jou driegen, o God van Jacob, rekken rieders en hinders verdoven. Ja, ontzaglijk binnen jou. Waar bloed voor jou oereinsteen als jou grimme oplaget. Jou lieten uit de hemel wij het vonnis jere. De ierde huiveren en waard deer stil. Doet God oerein kwam ta het oordeel, om alle Ermelieten in het land te redden. Meesken, hoe grimmittig ek matte jou loofje, en de laatste rebellen brengen jou aan jouw kant. Doch beloften aan de Heere, jem God, en betel je ze, jem het kinders van hem, breng de ontzaglijke jem jeften. Hij baarde de waan van de vasten del, ontzaglijk dat er is voor de koningen van de aarde. Psalm 77, voor de dirigent, neffens Jeduthun, voor Asaf, een psalm. Ik roep luid om God, ik schreeuw het uit. Ik roep luid om God, dat er mij jere mij. Dijs als ik benauwd ben, ziek ik om God. En nachts is mijn haan uitstutsen en wordt net wurg. Mijn ziel wil van geen treest witte. Denk ik aan God, dan kruin ik het uit. Bij het nijdenken kwien ik wij. Jo haalde mij uit de sleep. Ik ben oerstuur en ken neert sissen. Ik tocht aan de dagen van al eer, aan lang vervlijne jaren. Het kwam mij nachts weer in het zin.
Ik mimere en mijn geest gaat nee. Zou God voor altijd verstitten en nooit weer goed gunstig wezen? Zou zijn genade voor goed voorbij wezen? En is zijn belofte aan alle geslachten verbrutsen? Zou God het erbarmen vergeten? Had er in grimme het begrutsen afsletten? Ik zei, het docht mij zeer, dat de rechterhand van de Heegste verloren is. Doch wil ik de dieren van de Heere bedenken. Ik wil denken aan jouw wonders van alleer. Al jouw dwaan let ik in mij omgaan. Oer jouw grote dieren mimer je ik nee. O God, jou gerne jou wij in heiligheid. Hok voor God is zo groot als God. Jou binnen de God die wonders docht. Jou hebben de volken jou macht vele litten. Jou hebben mij kracht, jouw volk verlost. De zwannen van Jacob en Jozef. Doet de wetters jou zeggen, God? Doet de wetters jou zeggen, waarden ze kjel? Ek de oerstremen skrillen daarvan. De wolken gaten haar wetter uit, de tonger bolderen in het zwurk en jouw pilken vliegen witwesanne. Bolderend ralen jouw tonger, de weerlucht zette de ierde in het lucht, de ierde skodde en beven. Jouw wij gong troch de zee, jouw paard troch diepe wetters. Jouw voetprinten wie geen spoor van te vinden. Jouw vierden jouw volk als een keppels kiep, troch de haan van Mozes en Aaron. Psalm 28, een kunstig lied van Asaf. Harkje mijn volk naar mijn lering, zet de eren epen voor de woorden van mijn moele. Ik wil de moele epen doen voor een rietselspreuk. Ik wil raadsels opjaan van de voortijd. Wat we jet en vernomen hebben, wat de voorvaders us verhellen hebben, dat willen we voor haar ben net verzwijgen. Wie verhel je het aan het komend geslacht. De romrofte dieren en de macht van de Heere, de wonders die er dien had. Hij had aan Jacob een rechtsregel joen en stelde in Israël een wet. Hij had us voorvaders opdroegen om het haar ben bekend te maken, dat het komend geslacht daar weet van kriegen, de zwannen die haar bennen worden zoenen, en die moesten het dan weer overbrengen aan haar ben. Zo zouden ze haar vertrouwen op God stellen, en Gods grote dieren net vergeten, maar zijn geboden houden. Zo zouden ze net worden als haar voorvaders, een rebels en dwersslag volk, een sky met een wifzinnig hart, waans geest net trouw wie aan God. De Efraimieten, die toekenschitters, zetten de duis van de aanval de vlecht. Ze hebben haar net aan Gods verboen houden en weigeren neffens zijn wil te dwaan. Ze vergeten zijn dieren en de wonders die ter haar sjen litten hier. Voor de eigen van haar voorvaders hier er wonders dien, in het land van Egypte en zo aan. Hij spjolte de zee en bracht haar daar terug. Het wetter zette er als een morgen oerijn. Hij laat haar met de wolk oerdijs en met een vuurskinsel de hele nacht. Hij spjolte rotsen in de woestine en joeg haar de romte van wetter. Uit stenen liet er beken rennen en wetter liet er stromen als de rivieren. Je had net op met zijn hem te zondigen, de Heegste te verbitteren in de woestijn. In haar hart vergen ze God terug eten te eesken met haar gebeer, en zijn God op te spreken. Zou God dat kennen? Een tafel reiskikken in de woestijn? Hij had de rots wel slaan dat het wetter streemde en dat er beekjes begonnen te broezen. Maar is er in staat om breed te gaan? Of zijn volk vlees vat te zetten? Doet de Heere dat jede baande zijn grieme. Zijn vuur lagen op zijn Jacob, zijn grieme stiek op zijn Israël, omdat ze net op God betrouwden, het net op zijn uitredding aankomen lieten. Likwijls gebeur er het zwurk der boppen en de hemel dwarren die er riepen. Hij liet het mannen op haar del reine te eten en joeg haar breed uit de hemel. Het breed van de engels eten de meisken. Hij joeg het haar, meer als zaad. De eerste wien liet er los uit de hemel, de zuidewien dreeuw er aan met kracht. Als stof liet er vlees op haar reine. Wikkelende vogels als zand van een zeewal. Hij liet ze del komen midden in haar leger, overal om haar tent te hennen. Doe eten ze haar meer als zaad.
Hij bracht haar wat ze begeerden. Nog maar amper wienen haar begeerten voldien, ze hingen het eten nog in de molle, of Gods grieme kwam tjen haar omheeg. Gewoon van haar sterksten die er de dee, en jong volk van Israël sloeg er del. Maar dat al zondigen ze nog maar weer, en leeuwden zijn wonderdieren net. Leeg liet er haar dagen voorbijgaan, haar jaren in bangens en onrust. Als er haar sloeg, dan zochten ze hem, ze keerden haar om en vregen naar God. Ze tochten aan God, haar rots, God, de Heegste, haar verlosser. Maar haar molle likwijls bedroegen ze hem, en met haar tongen verriefelen ze hem. Net van herten bleven ze hem tagedien, ze hadden haar net aan zijn verboen. Dochs begrutte het hem, en hij schonk haar de schuld, hij verdeelde haar net, en bedimme al maar weer zijn grieme. Zijn volle lulkens liet er net laagje. Hij betocht dat het maar schepsels wienen, liek als een zucht die giet en net weer komt. Hoe vaak verbitteren ze hem net in de woestijn, vergen ze hem net in de wildernis. Al maar weer dagen ze God uit, en kwamen de heiligen van Israël te nij. Ze tochten net meer aan zijn macht, aan de dag dat er haar vrijkocht van de vijand. Doet er in Egypte zijn tekens die, zijn wonders in het veld van Zoan. De rivieren daar veroren er in bloed, de stromen dat ze net meer drinken konden. Brimsen stuurde er die haar steken, en kikkers die haar alles bedoren. Haar gewaak zoeg er oer aan de keelfretter, haar gemaak aan de sprinkwannen. De wind dreef vernielde er mij hagel, de moer bijtroeg de riepkjeld. Haar vee leverde hij uit aan de hagel, haar besten aan het hemelvuur. Zijn grimme liet er op haar los, zijn verwoordenens, lulkens en onheil, een riegel van ongeluksborden. Zijn grimme joeg het vrijbod, haar lippen sparen er net voor de deur, maar hij joeg het prijs aan de pest. Al het eerst binnen in Egypte sloeg er, de eersten van de jonge Rijn in Gams tenten. Zag hier zijn volk uitlaat als schief, als een keppel haar vier troch de wildernis. Hij joeg haar wisselleding, en bang hoogden ze net te wezen, want de zee hier haar vijanden bedutsen. Hij bracht haar naar zijn heilig gebied, naar de berg die zijn rechterhand woon hier. Volken jagen er voor haar uit, maar een meetsnoer verdeelde er haar bezit, en liet Israël stammen in haar tenten wenjen. Ja, dikwijls vergen en verbitteren God, de Heegste, en steurden haar net aan zijn rechtsregels. Ja, waren afvallig en dwers als haar voorvaders, en wegeren liek als een bogen die net doogt. Ja, tergen hem mij haar offer hechten, en nietelen hem mij haar afgodsbeelden. Doet God dat vernaam, water vergrimmen, en stierte Israël vier van hem af. De tintwenning van Shiloh woe er niet meer van witte. Die tinte dat er onder meesken wennen. Het bewijs van zijn macht liet er voortvieren. Het teken van zijn ere joeg er de vijand in handen. Zijn volk leverde hij uit aan het zwet. En tjen zijn erfdeel wierd er vergrimmen. Het vuur vertarde haar jongfeinten en haar jongvammen waren net bezongen. Haar priesters voelen troch het zwet en haar widowen waard het weeklaaien verbeen. Doe waard de Heere wekker als uit de sleep. Liek als een held die door rein komt uit de soes. Hij sloeg zijn vijanden van achteren en een eeuwige schande joeg er haar mij. Doe verwerper de tenten van Jozef. De stammen van Ephraim namen er net voor kar. Hij haalde het met de stammen van Juda en met de berg Sion die er leef hier. Heeg bouwde er zijn heiligdom als de hemel en vast als de aarde die er voor altijd groen jere. David keizer als zijn tjenstfeind, bij de schipperskwarren heller hem wij. Hij liet hem achter de schip wij komen, om hoeder van zijn volk Jacob te worden, van Israël, zijn eigendom. Die had haar weide met een taggedien het, en haar laat met een kundige haan. Psalm 79, een psalm van Asaf. O God, de heidenen binnen jouw erfdeel inkrongen. Ze hebben jouw heilige tempel schijnt en van Jeruzalem een puinval maken.
Ze hebben de lieken van jouw tjenners als voorjoen aan de vogels in de lucht, het vlees van jouw gunstelingen aan de besten in het veld. Haar bloed is als wetter uitgetten, overal in Jeruzalem, en nimmen had ze begroeven. Wie binnen een hun voor uw boervolken worden, een spot en smaad voor de landen om us heen. Hoe lang nog, heren? Neemt jouw lulkens nooit een eind? Zal jouw grimme al maar terugbanen als een vuur? Jet jouw gramoedigens uit oer de heidenen, die het niet van jou weten willen, oer de koninkrijken, die jouw namen net aanroepen. Want ze hebben Jacob verdielgen en zijn wenstee ha ze vernield. Rekken je us de zonden van de voorvaders net aan, en let jouw barmhartigens us mij hasten te meten komen, want wie binnen slim in het verval rekken. O God, us redder, help us, om de ere van jouw namen. Red us en verjouw us de zonden, omwille van jouw namen. Waarom zoenen de heidenvolken zeggen, waar is nou die God van haren? Lid voor us eigen de heidenen de straf ondervinden, voor het vergeten bloed van jouw kinders. Neem jou het zuchtje nij van de gevangenen, en spar je dit voor de deur opschreeuwen binnen. Jouw macht is om een zak grut. Lid op beholle van uw boervolken zo'n keer waarom komen de hun die ze jou, Heer, mij misledigen hebben. Maar wie binnen jouw volk? De skiep die jou hoort je. Wie zullen jou eeuwig dankje en jouw rom verkondig je van ader op ader.